belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal, vers van de pers. Wereldwijd zijn er grote zorgen vanwege de situatie in Oekraïne. Het Russische leger is vanochtend vroeg begonnen met een oorlog tegen Oekraïne. De Russen voeren van 3 kanten raketaanvallen uit op militaire doelen, onder meer bij de hoofdstad Kiev. De aanval wordt wereldwijd scherp veroordeeld. Oekraïners vluchten massaal voor het oorlogsgeweld. Russische militairen zouden in voertuigen vanuit Wit-Rusland richting Kiev oprukken. De Oekraïners vrezen dat de Russen luchtlandingen gaan uitvoeren om daarna het regeringsdistrict in de hoofdstad te veroveren. Een hooggeplaatste Russische parlementariër zegt dat Moskou in Oekraïne een pro-Russische regering wil installeren om de Amerikaanse invloed te verdrijven. De oorlog zal sowieso gevolgen hebben voor de relatie tussen Amerika en Rusland en niet tussen Europa en Rusland. Alex Rosaria doet vandaag bij de Extra Media een oproep aan iedereen om de situatie goed in de gaten te houden. Wereldwijde ontwikkelingen, zoals een oorlog tussen Rusland en Oekraïne, zullen ook gevolgen hebben voor Curaçao, aldus Alex Rosaria. Hij hoopt dat de Curaçaose regering op korte termijn de bevolking uitleg zal geven hierover en hoopt ook dat het bloedvergieten zo snel mogelijk beëindigd wordt. Wij begonnen de afgelopen nacht om 4 uur nadat hij eerst een toespraak heeft gehouden. Internationaal, ook door premier Rutte onder andere, wordt er veroordelend gereageerd. En minister-president Rutte zei vandaag al dat hij maximale sancties wil tegen de Russische regering en ook tegen president Poetin. Zei hij na een ingelaste ministerraad ook met adviseurs daarbij. Ik heb het eerder tegen u gezegd en ik herhaal het hier nog een keer. Nederland veroordeelt ten scherpste deze inval door Rusland op Oekraïns grondgebied. Het is een daad van ongekende agressie. Op geen enkele manier te rechtvaardigen. Die een ernstige bedreiging is voor de stabiliteit in Europa en in de hele wereld. Waarom is dit zo ernstig? Dit is zo ernstig in de eerste plaats omdat het raakt aan precies wat ik net zei. Die naoorlogse, maatschappelijke en volkenrechtelijke ordening van de wereld. Dat het tussen beschaafde staten onbetamelijk is om elkaar binnen te vallen. Dat we elkaars grenzen respecteren. Dat we respecteren dat staten hun eigen ontwikkeling kiezen. Over hun eigen toekomst gaan. Dat er geen bufferstaten zijn. Het plan om het minimumloon op Curaçao te verhogen van 9,62 naar 10 per uur ligt nog steeds op tafel. De Sociaal-Economische Raad heeft er eerder een wetsvoorstel ingediend, maar de vorige regering was niet erg happig om dit door te voeren. De SER vraagt nu aan de huidige minister van SOAW om duidelijk te maken of men het minimumloon wil gaan indexeren en zo ja, waarom wel en zo niet, waarom niet. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos sempre de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrãozita. Se você transita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Gisteren werd in de rechtbank van Curaçao de zaak Edison behandeld. De grote vraag voor het Openbaar Ministerie is wie er verantwoordelijk is voor het verbergen van grote hoeveelheden drugs, geld en kogels op een terrein in Cerro Grande. Er staan 3 Curaçaoënaars en 3 Venezolanen voor de rechter hiervoor. Het gaat om grote hoeveelheden cocaïne, marihuana, kogels en geld. Het Openbaar Ministerie zegt dat ze er nog niet uit zijn wie precies verantwoordelijk ervoor is, maar stelt dat alle 6 de betrokkenen met de zaak te maken hebben. In de uitzending van Access Journaal gisteren hadden we al aandacht voor het protest van de vissers die naar Forti zijn gegaan om aan de minister-president Gilma Pik-Pisas te vragen om te bemiddelen in de situatie rond militair oefenterrein Wakawa. Volgens de vissers is het gevaarlijk voor de vissers om in de buurt daarvan hun werk te doen en zij willen dat ze veilig kunnen werken.
Minister-president Pik Pisa heeft aangegeven volgende week overleg te voeren over het militaire terrein. De Extra schrijft vandaag over een schrikbarende situatie bij Sint Joris. Achter de Aloe Farm zitten 14 honden onder erbarmelijke omstandigheden opgesloten. Extra-fotograaf Stanley Ignacio was gisteren aanwezig en zag 14 honden die zijn opgesloten en nauwelijks eten en drinken krijgen. Ook liggen er verschillende dode honden rond de kooien en er zijn honden die daarvan eten. Volgens Ignacio is het belangrijk dat de dierenbescherming en de politie zich over de zaak ontfermt. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers.